We hebben het over enkele tientallen zeg maar, die de afgelopen maanden zijn vertrokken. En op een totaal bestand van bijna 1000 is dat nog wel te doen. Maar nadat we verder in de tijd komen, we zullen wel goed in de gaten moeten houden van ja, houden wij zelf voldoende mensen over om onze klanten te blijven bedienen. Maar voorlopig is dat nog niet het geval. Treien maanden nooit nijs dat de Frieslandbank uit Neet opgiet in de Rabobank, komt de top maar de plan hoe en wanneer dat dan mat. 2013 wordt het hier van de Vierhiet. Er moet nog een soort zaken uitzocht worden. De 220.000 klanten maar 600.000 producten moet dan oer naar de Rabobank en dat is een hele klus. Er zijn heel veel dingen die opgelost moeten worden in die combinatie van die dingen. Soms is dat nummerbehoud, soms is dat medewerkers, soms is het juridische overeenkomsten. Ja, er zijn tal van vragen die opkomen en die combinatie van heel veel dingen, ja, die maakt het soms lastig. Insteek is dat de klanten haar eigen noemer horen kennen. Wat hier extra speelt is dat we zeg maar, de IBAN-problematiek hebben. Dus mensen krijgen een verlengd rekeningnummer, daar hebben mensen ook al een bericht van gekregen. En dat maakt in dit geval op dit tijdstip extra lastig, vandaar dat we er extra goed naar moeten kijken. De bank is in onderhandeling met de vakbonden over het sociale plan voor de goed 1000 medewerkers. De bank denkt dat het grootste part wel mooi oer kan, maar kan dat net mooi zeker iets is.